Ave keizer Romulus Augustulus. Dus jullie zijn de Germanen? Ja, ja, wij Germanen hebben uw hele rijk bezet. Echt? Oh, hebba. Ja, we hebben uw paleis omsingeld en feitelijk is het nu afgelopen met uw rijk. Dus ik ben de laatste keizer? Ja. De eerste koning van Rome heet Romulus, 1000 jaar geleden. En ik heet ook Romulus. Dat kan geen toeval zijn, toch? Nee, keizer Romulus Augustulus. Ja, en ik heet naar Augustus, de eerste keizer. Nou, grappig, hè? Ja, dus wij verzoeken u vrijwillig af te treden. Aftreden? Ja, maar ik ben geboren als keizer. Ik kan niks anders zijn dan keizer zijn. Maar, wat moet ik dan gaan doen? Maar als u niet vrijwillig afstand neemt van de troon... Dan zetten we u af. Dan zetten we u gevangen en dan veroordelen we u ter dood. Ter dood? Oh, hebba. Ja, maar als u vrijwillig afstand doet... Als u zegt, het is mooi geweest, het Romeinse Rijk... Dat was het dan? Ja, wat dan? Ja, dan baat u de rest van uw leven in rijkdom en vrijheid. En we een schitterend paleisje voor u in de golf van Napels aan de zee. Nee, dan leeft u een leven van luxe. Dus het is de dappere keuze en dan ga ik dood. Of de laffe keuze en dan blijf ik wel leven. Ja, keizer. Oké, okay, dapper, dood, laf, leven, dap, in de mine mutte, 10 pond gutte, in de mine mutte. Oh, de dappere keuze. Hebba, dan ga ik dood, hè. Oh. U bent een held, keizer. Ook al bent u pas 14. Wij zullen u ter dood veroordelen. Maar Napels, zei je. Napels, een huisje aan zee. Daar heb ik eigenlijk veel meer zin in. Keizerrijk is toch maar saai, saai, saai. Maar... Nee, hier heb je de troon en de scepter. Veel succes met het Romeinse Rijk, hè. Of wat er dan ook van over is. Dag, ik ben naar Napels. Ik ga naar Napels.